Hey, hoe wie dit voor dit WK? Hoe het voor mij weer? Ja. Ja, een hele ervaring. Als je op voorhand net verwacht is dat je geselecteerd zou worden. En al helemaal net verwacht is dat je speeljes was. Ja, dan is het denk ik wel heel erg speciaal. Dat je en wist oproept en mijn speelje. Ja, dan kan het denk ik net beter. En moest een soort skekelen of doen ze gewoon die ding? Nee, dit soort skekel je net. Ik heb de Frederik absoluut net mooi zitten of zenuwachtig wist. Ik moet gewoon mijn ding van dat ze de bal zien horen. En, ja, de rest van de jongens met het oren werkt van. En nou ja, volgens mij is dat tot op heden is dat ook een prima verrongen. En ben ik daar tevreden over. Ja, ben je tevreden hoor? Hoe is het die in haast? Ja, in de grote lijn wel. En als je een wedstrijd nooit analyseren, dan zijn er altijd punten wat oors kan. Maar dat zal altijd zo bloeien. Maar ik denk in de grote lijn dat ik wel tevreden mee was. En haast wat ik mooi kreeg wat er in Friesland gebeurde op het moment dat je speel je moest? Nee, eigenlijk is net echt een heel soort. En dat komt puur omdat ze eigenlijk alleen maar bezig bent. Spelen ze de wedstrijd heel snel achter elkaar alleen. Ja, ik heb van mijn familie ook een beetje het. En dat is mooi dat het Jissa leeft. Want wat hast al jij dan? Nou ja, ik kom uit een dorpje waar het een heel soort leeft. Wie taart maken, wie worst maken, wie op een gegeven moment een speciaal pilsje weer maken. Nou ja, de kroeg waar ik vroeger was kwam, wie het elke keer feest. Nou ja, en dat is mooi dat mensen kunnen genieten voor jou hoe je door. En ja, daar ben ik alleen maar dankbaar en trots op. Ja, want bij die kroeg ga ik dus ik west op het moment dat je speel je moest. Ben op televisie west. Toen werd het 1-0, toen werd er op zich vrij gejuicht. Maar toen op het moment dat je een waarom speelbal kreeg, gewoon een terugspeelbal, werd er eens nog harder gejuicht als bij die 1-0. Is dat wel, ja, hoe is dat verder dan? Ja, dat heb ik net mooi gekregen alleen. Dat is wel wat hoe de meesten daar hoe trots ze binnen. En ja, dat is iets speciaals. Maar kerst hem normaal strutten? Nou, daarin is wel een soort verhoren. Alleen Tim maar krijgt hoe je er zelf mee omgaan. Dus je moet daar de tijd even voor nemen, dat is geen enkel probleem. Van Dijk zei inderdaad ik bij Liverpool dat hij slecht sliepen, min sliepen. Hoe is dat voor Dijk? Nou, de eerste bedankt behalst ervan, omdat ik ben ervan overtuigd dat er meer in niet zitten. Alleen ja, dat is een paar dagen en dan heb dat ik wel weer een beetje oer. En dat gevoel dat wakker die ik net meer aan. Daar ook niet iets aan te denken. Dus dat is gebeurd en het is rong zoals het is rong en ik kan er nou toch niks meer aan verhoren. En wat vond je van Messi om dat zien hoe te staan? Ja, dat is fantastisch. Dat bij vroeger jonkies wel moest op de PlayStation aan het spelen geweest. Dus dat is heel leuk om te zien zulke jongens te spelen alleen. Dat is te mooi dat die band kan pakken alleen. Ja, dat hij hier beter kent. Ja, dat hij oorzaam had misschien. Ja, maar ja, klaar. Dat is gebeurd en is een momentopname. En ja, een penalty wil krijg zo dat bloed toch een apart speeltje. En dat bloedje voorlopig, hoe is dat voor jezelf? Ja, zeker. Zolang dat er niks oors kwam en zit ik hier gewoon op mijn plak. En dan ben ik gewoon speler van Heerenveen waar ik trots op ben. Want dat je eigenlijk in de kroegensoort, hè? Ze zijn heel soort benauwd als je als naar Ajax of naar Italië gongst. Nou ja, zolang dat er niks is kwam en dat is er ik net, zit ik hier gewoon op mijn plak en voetbal ik echt mijn alle trots wat ik in me heb voor deze club. Is het makkelijk skekelen om meer weer te wijzen? Ja, voor mij wel. Ja. En hoe wie is het hier van die familie? Ja, nee, er komt natuurlijk een soort op die mensen houden. Dus voor mijn ouders wie het oors, voor mijn broer wie het zelfs oors en voor mijn vrouw wie het ik oors. Alleen die ben ik heel nuchter. Dus die een heel soort de boord een beetje oud houden. En ik denk dat ze dat goed doen. Hè. Zullen ze het altijd een keer zijn, dan het is leuk wanneer alles positief is. Alleen ja, wat ik altijd zeg, iedereen maakt het fouten en die fouten mooi check ik. Ja, dan moet je vervolgens iemand te woord staan. En dan word je luisteren net iemand zinvallen. Ja, en wat moet je dan zeggen? Dan wordt het eigenlijk zo'n beetje een oorverhaal. Dus ik denk dat ze het in alle dingen goed doen. En ik gewoon zou ze in de kan zitten van we hoeven het in de belangstelling te staan. Hij moet gewoon zijn dingetje van en prima. Kerst een beetje gewoon bloeien? Ik doe mijn best en ik hoop het wel. Ik ga er wel vanuit. Nou ja, als je om die hindershirts, er staan al cameraploegen en dingen. Dat weet je er net zo vanzelfs, hè? Nee, dat is net zo. Als iemand merkt wanneer ik begin te verhoren, dan mij ze mij mijn Joske loeken. Laatste vraag voor de Heerenveen supporters die benauwd zijn als het voetgiest. Was het nog wat verder zeggen? Nee, ik ben alleen maar dankbaar voor de steun die ze mij altijd jong hebben. En ik hoop dat ik dat zo lang mogelijk terug mij betalen. Top, dankjewel. Helemaal goed.